E a Cadoci Cop, cu deporte. Tres medallas de oro del Mundial de Fútbol, un copia del trofeo Jules Rimet y el bala que pelea a natazo de 1000 goles de su carrera el día 19 de noviembre año 1969. Esta parte del artículo que lo traen otra semana en London. El legendario futbolista brasileño ha dado una parte de su colección en la venta vía Veiling y a pelea entregar una parte grande de su colección en la ciudad de Santos y ahora turno para mi fans y coleccionador en la pelea visa. Tiene chance para algo de historia de Pele. Te espera de poder recordar más o menos 4,5 millones de euros, de cual Pele lo da un buen parte que lo va para el Hospital de Mocha, en Brasil. Y Denzel Dumfries, futbolista profesional de Esparta, a visitar RCA Club, que é uma denlifida A. Denzel Dumfries estava um honor para estar back na club RCA Caminha e la Hunga e dirigente na de RCA entregar Denzel seu shirt tricolor e também um placar tricolor. Denzel depois vai ir para a cancha de cuna de talento Eric Gomes para conversar com o Emuchanang e também entregar bala e firma shirts de diferentes artikelen mas para Emuchanang. Nou ja, toen ik aankwam rijden, toen wist ik al natuurlijk waar het veld was, waar ik vroeger trainde en heb gespeeld. En het is heel fijn om weer terug te zijn na zo'n lange tijd. Ja? Blij op Aruba terug te zijn, een tijdje, laten we zo zeggen. Ja, nee, ja, ik ben hier in 2014 weer geweest om voor het nationale elftal te spelen tegen Guam. En daarna heb ik nog voor de onder 20 gespeeld. Maar ik heb hier natuurlijk 10 jaar geleden gewoond, 9 maanden met mijn ouders. En ja, we zijn daarna weer teruggegaan naar Nederland, maar hier heb ik dan gespeeld, ja. Ja. Vertel ons in Nederland. Hoe is het toch gegaan? Je hebt getekend voor prof, hoe gaat het zo? Nou ja, ik heb altijd de droom gehad om profvoetballer te worden. Ik heb altijd daarna geleefd en ik heb bij Smitshoek gespeeld vanaf de F tot de D'tjes. Toen ben ik naar Sparta 20 gegaan, 2 jaar gespeeld met Chito van der Biezen die ook naar Aruba komt. En toen heb ik weer naar Smitshoek gegaan en daarna ben ik naar Barndigt geweest. En vanuit Barndigt heb ik de overstap gemaakt naar Sparta Rotterdam. En binnen een half jaar sloot ik al aan bij het eerste en heb ik een profcontract getekend. En ik zit nu alweer in mijn tweede contract, dus ik heb mijn contract alweer verlengd. En dit jaar heb ik zo goed als alle wedstrijden gespeeld in het eerste. En ben ik beste talent geworden van de Jupiler League. En zijn we kampioen geworden, dus volgend jaar gaan we met Sparta de Eredivisie in. Eredivisie weer in, zijn we kampioen geworden na zo'n lange tijd. En na 6 jaar de Jupiler League zijn we gepromoveerd weer met het team. En een hele mooie uitdaging om weer door te gaan. Een leven voor een prof. Hard werken, hè? Het leven voor een prof is heel hard werken en dingen laten. Hè. Dus ja, ik laat zelf de drank altijd staan en niet roken. En het is gewoon vooral hard trainen elke dag. En alles doen om profvoetballer te worden. In je hoofd ermee bezig zijn. En ja, alles moet draaien om profvoetballer te worden. En zo heb ik geleefd en ik heb er altijd in geloofd. Ook al dachten sommige mensen dat ik het niet zou worden, zei ik het gewoon dat ik het zou worden. En uiteindelijk sta ik nu hier en is het toch geworden. Als je een profvoetballer bent, alles is in je hand om door te gaan. Zeker weten. Ja, je moet alles nemen om de beste te worden en alles nemen om iedere dag optimaal te trainen en iedere dag ja, hard te werken. Zoals zie je, nu ben ik op vakantie, maar ik train nog gewoon door voor mezelf. En ja, het is gewoon het is mijn hobby, maar ook mijn werken. Denzel, y 66 días só falta para o Juegos Olímpicos iniciar na Rio de Janeiro. E Ronnie, mandamos um mensagem que está 1-0 delante. Tremendo. Ok. De Aruba Bank. Sì, está 1-0 delante. Mi sa che me che sei, depois você vai permitir a revisa nossa. Que me que sei. Per cadoci papiano de sei e popularidade de caminata de Aruba Bank ta machahal to mes tour rende como topa awet apuntrami daarover que men mita. Sì, no. E tu rende che iscrive per canale, cana e corre. Sì, sì. Corre e cana, tour. Eta tópico di dia. Sicuro.